Ik heb lekker geklooid met de Flybricks Lego drone en als het goed is, doen de motoren het. Ik zet hem nog even niet helemaal aan, want de grote vraag is natuurlijk, hij deed het eerst niet, wat heb ik nou gedaan om hem wel aan de praat te krijgen? Goed, hoe heb ik dat nou gedaan? Hoe heb ik nou ervoor gezorgd dat mijn Lego drone, mijn Flybricks, echt kan vliegen? Eerst even het probleem wat ik had. Ik heb hier, ik ga het proberen uit te leggen zo, met de camera op een statief. Ik heb mijn handen zo vrij en ik hoop dat het lukt met het licht en met het scherpstellen van de camera. Ik heb hier drie dingen liggen. 1, dat is de batterij. 2, dat is de flightboard. En 3, dat is de ontvanger. En deze ontvanger die communiceert dus als het goed is met de afstandsbediening. En dat werkte bij mij niet. Ze wilden niet matchen samen. In eerste instantie, dit is een bekend probleem bij Flybricks, want ze hebben een oplossing meegeleverd. Die ga ik eens even uitleggen. Eerst als volgt. Deze ontvanger die heeft hier drie pinnetjes, drie kleine pinnetjes. En die prik je als het ware hier bij die rondjes in de flightboard. Dus dat is stap 1. Dat is gewoon standaard hoe het zou moeten werken. Zo, en dan sluit je de batterij aan. En als je die aansluit, dan gaan er wat lampjes knipperen hier. En dan zou hieronder een oranje lampje moeten knipperen. Maar die gaat bij mij dus niet aan. En dan zou je dus, normaal gesproken, de opstart, de pairing procedure moeten starten. En die doe je door bij de afstandsbediening de linker joystick in te drukken. En hem dan aan te zetten. En dan hoor je een piep. En als je dan de joystick links weer loslaat, dan gaat hij hem zoeken. Ik zal het in één keer laten zien. Hij telt tot 10. En hij moet nu verbonden zijn. Maar hij is dus niet verbonden. Hij reageert niet. Ik zet de joystick weer uit. De oplossing waarmee Flybricks eerst kwam via de helpdesk, was om met de meegeleverde pincet, ze hebben een prachtige pincet meegeleverd, om te gaan klooien met de pinnetjes op de ontvanger. Er zitten hier drie uitstekende pinnetjes. De bedoeling is om met pincet pinnetje 1 en 3 aan te raken. Dat is een heel gepriegel. En dan tegelijkertijd met één hand, of eigenlijk dus met de tweede persoon, die batterij er weer in te klikken. En nu brandt er aan de onderkant, knippert er, een oranje lampje. En nu kan ik dus de pairing procedure starten. Dus ik druk deze in. 5, 6, 7, 8, 9, 10. En hij is nu, als het goed is, gepaard. En dan zie ik hieronder een oranje lampje stil branden. Hij knippert niet meer. En nu zou ik kunnen gaan vliegen. Deze omlaag, rechte joystick. En dan worden ze blauw, de lampjes. Als er nu motoren aan zouden zitten en ik zou gas geven, dan gaat die opstijgen. Dus dit werkt met de pincet. Maar het is wel gedoe. Ik zet deze weer even uit. En gelukkig heb ik dus gisteren een alternatieve oplossing ontvangen via de post. Ik kreeg een envelop helemaal uit San Francisco en daarin zat dit kabeltje. En die moet alles oplossen, dus de pincet hebben we niet meer nodig. En hiermee gaan we het oplossen. Ik haal de batterij los. Ik haal de ontvanger los van de flightboard. En het idee is dat je met het nieuwe kabeltje, die heeft ook een zwarte aansluiting waar die drie pinnetjes in passen, dat je daar de ontvanger in plugt, dat je die aan de batterij aansluit. Dan gaat hij meteen oranje knipperen. Dan kun je meteen de pairing procedure opstarten. Dan gaat hier het lampje rood-oranje. Het is misschien nauwelijks te zien op de camera, maar hij brandt oranje. Hij doet het goed. De afstandsbediening is nu gepaard. Ik laat die afstandsbediening aan. Dan haal ik vervolgens deze ontvanger weer los van het kabeltje. Dan plug ik hem weer terug in de flightboard, zoals hij hoort. Zo. En dan heeft het flightboard natuurlijk ook nog stroom nodig. Okay. Het is dus geen geklooi met een pincet.
Maar het is wel even geklooien met kabeltjes. Als ik nu deze omlaag doe en ik druk de rechter joystick in, is die blauw en klaar om te vliegen. Ik ben natuurlijk heel blij dat hij het nou doet, in ieder geval dat hij werkt. Het is nog een beetje omslachtig, maar het is niet anders. Het is goed te doen en hij is te vliegen. Het is niet makkelijk. Ik kan het proberen hier binnen. Ik weet niet hoe verstandig dat is met de computer erbij en alles, maar heel voorzichtig. Klein testvluchtje binnen, niet aan te raden misschien, maar hij doet het. En hij is nog heel... Ik had één eerdere testvlucht gedaan en toen vlogen helaas alle Lego onderdeeltjes uit elkaar. Die vlogen los, maar ja, dat is het risico dat je een beetje loopt met een Lego drone. Ik moet hem nog buiten uitproberen, ga ik straks doen. Wat ik heb gemerkt, wat lastig is vooral, is het is een heel klein licht dingetje en de balans is best wel lastig om die in te stellen. Hierachter zit de batterij, die is best wel zwaar in verhouding dan. Dus je moet proberen om hem een beetje te balanceren. Misschien moet toch, even kijken, hier die pootjes niet verbuigen. Zo. Het is een beetje delicaat, maar het werkt. Misschien toch mijn Batman piloot terugplaatsen als soort tegengewicht. Ik ga het even uitproberen. Het leuke is, ik heb nu dus de meest eenvoudige versie. Je kan hem zo mooi pimpen als je wil. Ook de versie met de 8 motoren is te bouwen. En op dit moment zijn ze nog bezig met het goedkeuren van de speciale app voor op je smartphone. Die is nog niet definitief in de winkel. Als je die hebt, dan kan je hem programmeren dat hij kan vliegen met de 6 motoren. Maar goed, eerst maar eens even kijken wat de drone buiten doet. Oké, hij zit weer in elkaar. Hij is nog steeds verbonden, dus dat werkt allemaal. Ik denk dat ik echt een van 's werelds slechtste dronepiloten ben. Ik ga het nog één poging wagen en dan ga ik even verder oefenen zonder camera. Het resultaat van mijn tweede testvlucht buiten. Ik kan er gelukkig nog makkelijk bij. En hij is nog in één stuk. Nou, dat waren mijn eerste ervaringen met de Flybricks Lego drone. Ik moet echt nog even oefenen. Ik moet wel zeggen, tot nu toe, hij bevalt beter dan de Hema mini drone. Dus dat is in elk geval iets. Maar ik blijf het lastig vinden om zo'n ding te besturen. Ik ga maar even een keer een groot grasveld opzoeken om het rustig te oefenen. Bedankt voor het kijken. Mocht je zelf een goede dronepiloot zijn, laat het weten. Je bent van harte welkom eens, om te komen spelen met de Flybricks. En wie weet, tot de volgende keer.